Ja, Chic. Chic. Dan mocht ik nog eens even vertellen wat het Daagdraaf is. Dat hebben we net gezien de afgelopen 11 minuten. Maar dan de Vasteland, het gebeurt nog eens speciaal. Door het uitroepen van de Prins Vasteland op hier. De 6 januari, Daagdraaf, de Bruiningsviers, je moet allemaal komen zondagmiddag. 2 uur bij de tweede beneden weer. Geweldig, schriftelijk in de agenda. Dames en heren, het Daagdraaf. Dat hebben ze sowieso gedaan de afgelopen 11 minuten. Geniet van het succes. Het was geweldig om te zien. Ja, het wordt steeds spannender. Dat is niet op zijn blad staat. Zit hij er klaar voor? De Duikers van